Mijn van mij betekent met enige sport denk ik is het harde werk. 99% harde werk en 1% alleen. Lijkt me. Ik praat met jullie. Ook ik ga naar dit maar waarin is lekker. Ja, net al je zo nou en dan een klap slaan. Adrenaline, net al ik wil niet doen, het is lekker om te leven, net al ja, maar ook kan het zo doen, het is lekker, maar het is lekker om te reizen, het is lekker om te weten, je competeert, het is lekker om te weten, je wil winnen, je moet winnen. Je weet, jij is niet het beste, maar je bent het beste wat jij is. Je weet, het is nou, je komt nou competeren, nou kijk jij of jij daar zo goed is zoals jij hoop je is. Dit is een diersport, dit is een diersport, dit is een rare diersport, dit is een dierspeling hier. Maar daar is niet een rollercoaster gekozen om te rijden. Ja, dat is lekker. Ja, dat is alles geld, dat is hartstikke dat die sport voor geselecteerde financiële groep mensen is. Ik denk dat het is met die potentieel te gaan. Ik denk dat is maar net. Het gaat maar of je wil of niet wil. Wil je goed is of wil je niet goed wees. Als je wil goed wees, moet je weten als er risico verwaand om goed te wees, moet je nog als je ballast in die tank drukken. Dat is lekker. Ja, ik heb dit al lang gezien. Alleen recht bikers. Niet bikers. Jongens wat hulle races ernstig vat. Hulle sit hulle handen op. Dit is nog altijd cool gelijk. Ik denk dat het lijkt cool. Bikers lijkt cool. Bikers is cool. Ik denk dat is fucking cool. Als iemand voorbij jou wheelie en allemaal iemand krijgt meer vlees, toch ook mensen. Dat is cool. Eigenlijk. Dit is niet afshow, dit is afshow met houding. Verstaan je? Nee, dit is niet raar. Ik kan het zo, als jij dit er zo van, dan is het te aardig, maar ik heb baie social gehad, eigenlijk net meestal social. En hier in jaarsreises vat ik ook social, ik reis saam met pelle. Maar dat betekent niet dat ik gaan stadig reizen met pelle. Al mijn pelle is vinnig. So voor mij om bij hulle te blijven, verstaan van mijn prestatie. Net zolang ik weet mijn pelle er niet mee weg mee. Dan is het cool. Dat is hoe het gaat, ons wel net samen rijden, maar niemand gaat voor jou wachten. Ja. Dat is hier die game werk, niemand wacht voor jou niet. Ons gaan rijden, kom rij samen. En je gaat samen wegspringen. Je allemaal springt samen weg. Maar niemand, niet allemaal rijden samen. Ja. Ja, ik hoop gewoon om te zien, om morgen krijgen onze John Vulcan. Een paar van mij nog bagen weer. Ik denk hij is een beetje mal. Ik lijk gewoon, hij is een beetje mal. Hij weet niet wat hem op te petrol ging. Hij is crazy. Inspireert mij, hij wijst precies wat het vat om goed te wezen. Wat het vat om goed te wezen. Daar geen je meer vlees. Ja, ons krijgen we morgen en dan gaan we ons zand uit en maar zand. Een maat van mij. Goeie praat.
kop ook warm kop. Die kop is warm, maar het laat hem staan. Het is al lang definitief weer reef. Zo. Dat is nog een bike is wat klap achterheen. Dat is maar zo'n bij die reizigers. Allemaal weet maar soms bij die reizigers. Als je hoort ook uit die hem en zijn limit weg. En dan smile en dan is het niet weer. Ja. Zo, dit was allemaal alles wat ons lekker is, nee?
onderwijs. En de eerste plek, Michael van Leer. Joshua Schulz, Dylan Jacobs, Anthony Lopez. Een klein pesten. Hey, dank je mensen.